Guten Tag, Marius hier von Schtrucklaunt, Buena Vista. Erst von der Büten war es sehr kalt, so ich dachte, da würden wir gerne ein bisschen eten merken. Und von der war ich was Besonderes merken, das war in Türkei, in Türkei, da dann ansieht, wo da war das gemerkt, und dann in den 60er Jahren, dann war das in Deutschland geschlafen, das Rezept, und von dort kam das in Kanada, und das waren verschiedenste Wege gereiht. Und ich habe ja ein Rezept gefunden, was mich interessiert. So, wir wollen das von dir merken, und wenn das nicht dahin der riecht jetzt, dann wollte ich das wissen. So, und die wundern vielleicht, was habt ihr für ein Kampf am Tag, am Kopf. Weil ich ja dort in Türkei abstehen, die Männer, die brauchen immer so ein Haut, die wird dann viel alle ausgeströmt. Die hat nicht die Vater da, aber ich würde an mein Ende ausströmen. Aber dann machen wir, nu wel wir anfangen. Wuhu! Okay, da will ich wissen, was wir hier alles zu brauchen. Eerstelijk, we haben hier 1 Kilo gemolden Rindfleisch. 1 Kilo of ground beef. Hier haben wir eine Sippel, die wir sehr fein riven. Und hier haben wir 2 Teelöffel Salz. Hier haben wir 2 Teelöffel Paprika. Je rekent Paprika, weil dort nicht haben die gewöhnliche Paprika. Hier haben wir 1 Teelöffel Cumin, Comino. 1 Teelöffel schwarzer Pfeffer, grober Pfeffer. Hier haben wir 1 Teelöffel Oregano, 1 Teelöffel Petersil. Und hier haben wir 2 Teelöffel Chesnickpulver und 2 Teelöffel Sippelpulver. Und hier haben wir was von einem Joghurt. Dort ist Greek Joghurt. Weil dort nicht kann kriegen, ich will dort noch Lothar von dich bewiesen, dort ist plain Joghurt. So, das wird wir brauchen. 4 Etlöffel von diesem Joghurt, weil wir machen den dekorieren. So, nu wird ich den nächsten Staub wiesen. Das sind noch eine große Herd Spezies, aber ich will dort alle Geschmack abschreiben, dann kann ich dort bei uns reinmerken. Und dann, nachher wird ihr noch Sauce beigemerkt zum Eten. Aber das wollen wir dann Lothar. Nu wollen wir schon mal das Fleisch reinmerken. Du hast den Geschmack abgeschrieben, was du alles macht, das Fleisch macht. Here's all the ingredients for that turkey kebab. En het eerste wat we doen is, we worden een sippel nemen en we die sehr fijn riven. Dat zal sehr fijn zijn. Dat is like, dat is wat ik hier gebruik. Ik hoop dat het fijn genoeg is. Ik laat er wat schaven. Dan is het tijd vlees herieren. De fijn gerevene sippelen door maken. Al de spijtje. En wat je wat van dat is gaan, daar wil we dat durchkneden. En ik mijn durchkneden. Stek 7 naar 8 naar 10 minuten, maar het is ganz rakerig af. Oké, dan gaat het nu los. Nu worden we met onze reiniging den deeg gescheit durchkneden. En weet je wat, we hadden er hebt vergeten nog van den olivenoil. We wilden nog 2 eetlepel olivenoil maken kneden. We almost forgot the olive oil, 2 tablespoons. And 4 tablespoons of yogurt. 4 eetlepel Joghurt hebben we hier gemaakt. Dat is zeer important, zeer wichtig. En dat hebben we dan durchkneden en dat zullen we vorig zijn. Den hebben we schön durchgeknetet. Nu hebben we een stukje wegzetten, vielleicht van ungefähr eine Stunde, dat de spijtjes worden alle fijn durchtragen. We're gonna let it rest now for about an hour for the spices all to soak in. En weet je wat? Nu zijn we uit met den deeg spelen. We hebben hier zo'n papier, wat we namen parchment paper. We hebben de 2 bieten losrieten van de rol. En dan wil ik niet weten wat we het nächste worden doen. Nu hebben we dat tussen de 2 rollen papier. Dat is een papier wat ze maar gebruiken in de ploot nemen om 2 bakjes spaken en zo weer. En dan wil je zijn, en dan wil ik dat andere papier erop naar wel dat zij dan rollen van ongeveer een achtel zal dik. Dat is een beetje spelen, maar dat schoof er nog van. Dat rolt zich zeer licht, die deeg is zo fijn dan. Zo nu wil ik den smaak uitrollen wat de viertel of achtel zal dik is. Dan wil ik niet weten wat we nou worden doen. Oh ja, nu hebben we dat smaak dan gerold. Hebben we dat een beetje zo raak, de vierkantig sneden chickenbol. En dan doen we dat ze staat taub klappen. Van ongeveer een saal en een viertel. En dat laatste beetje dat we nog een beetje zo rof trimmen. Daar krijgt ze staat. En dan wil je alles staat.
Ja, kijk hem al. En daar wou hij aan de ploot neer en daar wil hij nu herbaken. Oké, dat wou de nächste zat. Dat is een beetje spelen, maar dat leert zich maar tijd. Ja, en dan wou dat waren eeuwig en dan waren den rol. En dat probeer een beetje fijn vierkantig te houden, dat te snijden, dat het fijn vierkantig is, dan waren oprollen. Ja, dit is de veel boos. Krijg de start. Zit maar. Wou de worst papieren waar erop nemen, eenmaal dan wel het houden te down je altijd maar een beetje oppassen, maar dat leert zich wel. Is nu her worden dat alle energie gooien bakt en dan shoot dat niet, want het alle niet krijgt perfect is. Doe kijk hem op, bloos zij fan. Ja, nu wou dat ook waar de papieren raam smak betrim. En dan wordt het toplijn en dan staat niks ook rijden. Ja, dit gaat al veel boos als het ferie. Een klein beetje prakteren en dan schaft dat. Ja, dat zal nummer 2. Perfect. Oké, nu hebben we de feierstak. Meest krijg feier. Waar we op de ploot brengen en dan dat even je eruit merken. Dan willen we die baken. Ja, en het nächste wat we doen, we gaan nog een beetje ruim mee. We houden op één ploot. We gaan een beetje alle door drie gesneden dat er een beetje ruim is. Waarom we per zo'n shilaka lijn en een bakkeljan en een opgesneden seppel, dan een paar jalapenos. Die worden dan ook met dat baken. We worden al een klein beetje sprinkelen met olivenolie, dat een beetje beter baken doen. En de jalapenos die werden ook nog een paar olivenolie geven. En daar zijn we uit de baken. Oh, weet je wat, we worden de peperschouten, de seppel en bakkeljan een klein beetje met zout en peper bestrijden. En dat staat wens gedaan. Oké, nu hebben we de oven hier bij 400 graden Fahrenheit opgehad. En dan willen we de ploot met dat grens neer. En dan willen we dat voor 30 minuten. 400 graden voor 30 minuten willen we dat dan nu baken. Oké, dit heet wat ons vlees baken net. Waar we ons hier wat bananen, garlic, yoghurt saus maken. Hier hebben we een beetje suiker. Hier hebben we zo'n Griek yoghurt. Wij dat niet krijgen kennen de gewöhnliche yoghurt. Hier hebben we mayonaise, zout, 13 gesnik. En hier hebben we een hele citroen waar een halve broken vlees. En hier hebben we 3 panettone. Hier hebben we een beetje olivenolie. Nu willen we dat merken, ik wil je dat gelijk opschrijven wat we alles gebruikt hebben. Dit smaakt zeer schijn van het vlees, van we schweren ons sandwich merken. Oké, hier heb ik dat smak opgeschreven wat we gebruiken dat yoghurt chestnut sauce merken. Here's all the ingredients for that yogurt garlic sauce. Oké, dat zijn nu 15 minuten. We moeten even wat het zegt. Oei, oei, oei. We worden het nu bloos omdraaien. Kijk zo. Een halve stuk is aan, nu wil ik je dat maar wezen. Oh, check hem al. Wauw. Nu willen we eruit merken. Nou, daar willen we maar zijn waar ons vlees hier zit. Waar we dat een beetje zo uithalen, check hem al. Oh. Wacht hem. Ja, kijk hem al. Ho. Toen zich dat direct schijn. En dan dat zaft wat er nog bijna alle wijn is. Kijk hem al. En weet je wat we nu willen? Nu willen we den oven nog helemaal bij 500 draaien. En dan willen we dat bloos een paar minuten. Oh, kijk hem al. Ik wil goed maar wat eten. Dat is zo heet, wat je dat rit zich zo fijn twee, waar een beetje bitter eten. Oh, kijk hem al. Oh, ja. Oh.
Weet je wat? Nu waar we... Hier hebben we nog de enkels die we afsnijden. Die konden anders niet snel door kratsen staan. Oh ja. Boy, dat trekt zijn. Daar. Nu wordt die. Peper schouten met zijn arm draaien. Oh, maar die had ik eerst dazu. Die had zijn smaak ruitje om. Door checkte man. Weet je wat? Nu waren die bloos een paar minuten. Daarna nog die alle een beetje bruin worden. Dus voor een paar minuten. En daar zijn we uit zum eten. Woehoe! Oh, dat wordt schijnend ongasteren. Kijk hem mal. Wel, je nu mal wat schijnend wezen. Nu had het hier voor 10 minuten. 500 graden. Nu kijk hem mal. Nu is er al een beetje bruin geworden. Oh, wat bloß kraakkraak. Dat is heet. Maar is nog maar een beetje betere afvoerders bezorgen. Nu kijk hem mal. Nu wel weer opdassen. Veel brokken pita bread, maar we hebben hier van jou een Mexicanische pita bread. En dat schooft ook. Zo, zeer fijn. En nu wel weer moeten zien wat we hier kunnen opdassen. Oh. Ai. En als je dan hier nog met gruins bij wil je wel, dat jij ook. Maar alle gruins wat we hier van jou worden brokken. Een beetje sippelen. Oh, dan gaan we niet vergeten, deze ganze peperschout, die wordt hier ganz snel aan. Wat blijf je doorvan? Daarom zal het nog vielleicht wel een beetje een bokkel zaan, en een fijne gebakte. Hey. Dit wordt van jou schijnt ook als geven. Door, kijk maar. En dan, we hebben hier zo'n gruwelijk schijnt het yoghurt. Saus, dat dauert een beetje even. Zo. Ai. Nu gaan we zien wat dat is. Kleiner wat doen. Maar die zijn allemaal, wanneer dat slaak gaat en schwer gaat, dan is het wat schijnend zo. Nu gaan we zien, ik wil niet dat hier mal veel smaken. Hey, nu gaan we zien wat dit wordt smaken. Nee, dit hat mir lang gehungert. Ich habe gesagt, jetzt Sammy vorher, da werden ein paar stehen in der Karne, wo sich das von scheipen. Und ich habe Pferden gewundert, was das für Fleisch wäre. Ich empfehle dann das von Schubsfleisch merken. Das wird vielleicht noch schöner schmecken, aber wir haben von dem mit Rindfleisch, eins die dann noch behalten mit dem Schubfleisch und Rindfleisch. Die kennen auch von gemoldet Schweinfleisch oder Hühnerfleisch, was immer ihr wollt merken. Und ich sage, Gott war dankbar für von der, dass wir hier bei uns so fein warm haben. Und für jullie zijn ik alle dankbaar zo. Nu wil we dit maar smaken. Dat saus erbij. Die darf niet mooi merklich zijn dat je dit leggen. Dit smaakt werkelijk zijn. Dat vlees dat gaat me. Afrieren is het abdijven en dan een suppen aus met ruischen en doorbij. Peperschoten. Ik kan niet zingen en kijken te lekker, moet ik dat gleich zeggen, was kan er zijn dus geben. Dat is fijnheid. Emma Han, zoek je interessiert dort, werkt dort. Da wordt je niet leuk worden. Het van onder was bloß einmal Mexikanisch shit oder Vrenakje oder Tietje, schmeckt auch alles sein, aber Hanne war da mal noch mal even schwal stoppen, wat frisches merken. Dit wordt je interesseren. Hier van Schtrucklaunt bij de Vista, we gaan je alles zien. Oh. Nou, door een zo'n wil ik nog een beetje wassen en een beetje saus bij.